Het gebied van de Friezen had eeuwenlang sterk onder invloed stingen van het machtige Romeinse Rijk. In de eerste eeuwen na Christus hielden de Romeinen zowat het hele gebied van West-Europa onder het Midden-Eerste in de greep. En met haar treuen de Friezen handel. En ze betalen echt belasting aan hadden. Gewoon Friezen die vochten in die tijd als soldaat in het Romeinse leger. De invloed van de Romeinen op het leven en de cultuur van de Friezen had dus groot west. Er zijn een soort archeologische vindsten die hierop wijzen. In de eeuwen 4 van de iertelling rent Europa net voorop in de ontwikkeling van belangrijke culturen. De grote beschavingen beginnen om 3000 van Christus heen het eerst in de valleien van de Indus in India. Van de Eufraat in Mesopotamië, dat nu Irak is. En de Nijl in Egypte. De bevolking van West-Europa bestaat dan nog uit net volle meer als jagers en boeren. Dat we het oors als Griekenland opkomt. In de laatste 5 eeuwen van Christus bloeit en groeit de Griekse cultuur. Griekse filosofen en schrijvers worden nog altijd jongen als de groenlissers van de Europese beschaving. Van Roegwij 200 van Christus aan wordt hier al stadig overgenomen door de Romeinen. In de riffende tijd veroveren zij stikje bij beetje grote patten van Europa en houden die in een sterke politieke en militaire greep. Vooral als Julius Caesar in ongeveer 50 van Christus Frankrijk en België verovert, groeit het Romeinse Rijk uit naar een imposant land. De machtige hal van de keizer in Rome rikt onder Rijn in Nederland aan. De rivier is de Limes, oftewel de officiële grens. In het begin hadden de Romeinen bezocht om nog verder te komen en ook het gebied van de Friezen onder haar bewoord te krijgen, maar dat is haar maar heel slagen. De Romeinen binnen voor die tijd vooruitstripjende meesken met een groot organisatievermogen. Ze lezen dieken en paden aan, bouwen stenen huizen, vieren jilstikken in als betelmiddel en perfectioneren ze de landbouw en de handel. Alle zaken dat de Friezen nog nooit van jet hadden. Ze stenen liek wel eens net vijandig voor dat vreemde volk oer dat ze zo vol van leren kennen. Het Frieske gebied strekt hem in die tijd uit van de Rijn en in Noord-Duitsland ta. Dat het contact is makkelijk te lezen. Misschien doen ze dat ik wel uit lees behoud. Ze weten toch wel dat ze nooit een oorlog tegen het Romeinse leger winnen kunnen. Op verschillende plakken binnen archeologische vindsten dingen die het wijzen op contacten tussen de Friezen en de Romeinen. Roenom binnen bijgelijks Romeinse munten en ierdewerk, juwelen, glas en ek gouden beeldjes voor het lichtkaan. In Bitgem is een verneemde steen gevonden, de Ludana-steen, met een inscriptie die het verwijst naar de Romeinen. Van vlak voor het jaar 0, want ongeveer een hele eeuw later, wie Friesland min of te meer bezet door de Romeinen. Op Texel binnen je sporen van waarom voen, maar ook in het Duitse eerst Friesland en in Weensum. Gewoon van de Friezen waren soldaat in het Romeinse leger. Want in het noorden van Engeland binnen bewijzen van de onwijzigers van Friese soldaten. De Friezen betalen ook belasting aan de Romeinen in de vorm van oksenhoeden. Kijk, daardoor kregen ze spul. En in 28 na Christus kwamen de Friezen in opstand. Ze versloegen de Romeinen. De doelbekende Romeinse historicus Tacitus die zei: Romroft is de naam van de Friezen onder de Germanen. In het jaar 48 tegen 2 Friezen naar Rome om keizer Nero persoonlijk te vregen dat zij een stuk land bij de Rijn beborgen mochten. Maar dat mocht net en de Friezen waren met geweld verdreven. Het contact met de Romeinse cultuur had een belangrijke rol spelen in de ontwikkeling van Friesland. In het vaste plak konden de Friezen een soort van haar leren over economie, politiek en het vieren van oorlog. Daarnaast had het contact met een vreemde heerser mogelijk het gevoel van identiteit onder de Friezen aanwakkeren. Dit werd toch versterkt door de Romeinen zelfs, die met respect spreken over de kracht van de Friesie. Maar het weer net alleen maar feest. Doordat het Romeinse Rijk stadig aan zijn gezag verleer, nam ik de uitstraling naar de Rijngebieden aan en daarmee de stabiliteit in West-Europa. Het wie het begin van een roezige tijd waarin de volken van Europa op drift trekken en uiteindelijk ook de val van het West-Romeinse Rijk veroorzaken. In 477 na Christus weer dat. Ook de Friezen dienen mij aan die verhuizingen.
Hoe dat krekbad is nog hield niet exact duidelijk. Maar wis is dat tussen het jaar 350 en 450 grote groepen Friezen verhuizen. En dat de geerstalling van de bevolking bot veroor.